de 5e toer. Dat is 1 vaste en 4 stokjes haken. En dan, die moet je half afhaken, die 4 stokjes. En dan samen haken. Dat doe je in de voorste lus. En dan een halve vaste in de achterste lus. Ik ga het voordoen. We beginnen dus met 1 vaste. En dan gaan we 4 stokjes in de voorste lus doen. Een steek bestaat uit 2 lusjes. Kijk maar, normaal gesproken doe je die altijd tegelijk ophaken. Nu doen we alleen het voorste lusje. En dan haken we dan 4 stokjes half af. Dus dat betekent 1 keer doorhalen. Dat is 1. Dat is 2. Dat is 3. En dat is 4. Dan heb je 5 lussen op de haaknaald. Die haak je in 1 keer door. En dan haak je hem af of, zoals er op de patroon staat, 1 losse. 1 losse. Dat is eigenlijk afhaken. En dan ga je naar de achterkant. Zie je het? Dat was aan het voorste lusje. Dan ga je naar de achterkant. Dan pak je het achterste lusje. En die haak je in 1 keer af. Een halve vaste. Nou, dan weer 1 vaste. Zie je het weer door de 2. 1 vaste. En dan gaan we weer 4 stokjes doen. Door dat eerste lusje. 1. 2. 3. 4. Doorhalen. En dan weer een losse of afhaken, hoe je het noemen wil. En dan weer naar de achterkant. En dan een halve vaste. En zo weer verder. Het wordt al wat. Er worden al knoppen. En zo krijgen we dadelijk 8 knoppen. Dus u heeft, als het goed is, 8 knoppen gehaakt en 8 vaste. En dat is dus een halve vaste, is de laatste steek van de toer. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dan gaan we in de eerste vaste 3 halve stokjes haken. Dus in 1 steek haken we 3 halve stokjes. En in die halve vaste, daar haken we, dan gaan we een beetje stroef, dat is altijd zo. Een beetje helpen. Haken we een vaste. En dan op die ene vaste haken we weer 3 halve stokjes. En een half stokje is gewoon in 1 keer doorhalen. Hè? Dus omslag, ophalen, lus en door alle 3. Omslag, lus ophalen en door alle 3. En dan weer een vaste. Waarom het altijd stroef gaat bij die halve vaste, geen idee. Ik probeer het wel eens los te haken, maar het lukt me niet echt. Misschien dat een halve vaste altijd automatisch strak aangetrokken wordt. Maar dat geeft niet.
Dus als het bij u ook stroef gaat, u ziet het. Het is niet fout gedaan. Het is gewoon een beetje stroef. De laatste halve stokje. En dan ook de laatste vaste. Kijk. We zijn er bijna. Dan gaan we de 7 en de laatste toer doen. Dat is de kreeftensteek. Dat is niks meer en niks minder dan vaste de andere kant op haken. U haakt normaal van rechts naar links. Maar nu haakt u van links naar rechts, vaste. Dat betekent dat u achter de lus insteekt, gewoon door 2, zoals u dat gewend bent. U haalt de lus op en u haakt door 2 lusjes. De volgende, in de volgende steek, insteken, lus ophalen en door 2. U keert of draait niet, u haakt gewoon, ja, het lijkt wel achteruit. U haakt achteruit. En dan krijgt u een hele mooie afwerking van, een kettingachtige afwerking, een beetje verdraaid. Kijk maar. Het is echt een hele mooie afwerking. Hij is ook stevig, hij wordt heel vaak gebruikt, ook bij breiwerken, om de hals af te werken, om die wat steviger te maken. Kreeftensteek noemen we die. Zoals ik net al zei. Weet u, het is alleen maar achteruit haken. Ik kan het niet anders noemen. Achteruit vasthaken. Weet u hoe mooi bobbeltje dat wordt? Nog een paar kreeftensteken. En dan zijn we op het eind. En dan zal u merken dat je eigenlijk een raar dingetje hebt hier. Het is niet erg, want dat doet u met het afhechten keurig netjes in het gareel brengen. Ik maak altijd een lange einddraad, omdat u dan, als ik nog een helft maak met dezelfde draad, het vast kan naaien. 2 helften op elkaar, zoals hier 2 helften op elkaar vastgenaaid zijn. En ik heb hier een overdreven lange draad, want als u er een sleutelhanger van wil maken, dan heeft u nog meer draad over. Ik wens u veel succes. Mocht u nog vragen hebben, we hebben in de wintermaanden van oktober tot april, tot en met april, hebben wij altijd een handwerkcafé. En die is gratis om 8 uur 's avonds in dorpshuis De Schuts op de Julianenstraat 22 in Burghaamstede. Dus mocht u in de buurt zijn, op maandagavond 8 uur, en u weet iets niet, kom dan langs. Neem wel uw materiaal mee, er is daar niks. Het is echt een café, het is echt vrijblijvend. En dan kan u uw vragen stellen en dan doen wij het voor. Nogmaals succes en tot ziens, ook in mijn winkel.